Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland Youth. Volle bak bij optredens van The Woods. Dus een fantastische band. Quo en Polier, rappers Nanne en Ankie en Rosa Westermaan. You swept me off my feet. I'm looking back to see. Well, the way you set my heart on fire, I won't let you go, no, no, 'cause I want more. I'm head over heels. I'm head over heels. Hey, hey, I'm head over heels. Yes, I am. I'm head over heels in love with you. Hey, oh. I wanna hold you. There's nobody else I need more. Yeah. I wanna hold you in my arms. I won't let you go. No, no. 'Cause I want more. I'm head over heels. Hey. I'm head over heels. Hey, hey. I'm head over heels. Yes, I am. I'm head over heels in love with you. Oh, yeah. And then you come to me and you tell me you love me. Oh, I've been dreaming about this day and night to call you my baby. All the time, all the time, all the time. It's always you, all the time, you, all the time, you, all the time. It's always you. Toffe band, jawel. Aan het begin van deze nagelnije aflevering van Noorderwind Live. Ze komt uit Greensland en uit Friesland. Ze maakt al heel lang fantastische muziek. Komt nieuwe EP uit. Dus praten we straks even over. En dan ben ik wel blij dat ze in de studio binnen. Jilt ek voor dit duo, dat Joet even een trio is. Quo, rapper, together met Polier. De beide mannen haal ik getroffen in een prachtig, fantastisch, maar ook heel goed album. Nu of Nooit. Joet mij een saxofoniste bij Zweder. Live in Noorderwind.
Noorderwien, live. Hey, jongen, laat je nou niet kennen. Nee. Hey, zo belabberd van een constante spanning door plotselinge veranderingen. Maar alles onder controle door dwanghandelingen. Veel te moe om te beseffen dat seconden stikken. Juist er elke tik met de seconde word ik gedikter. Zo onzeker leef ik dat ik me verzeker. Zonder ego-streling weten dat het beste in mijn genen zit. Arrogant maar nederig, alpha-man met een evenwicht. Homies met borderlines, complicaties geestelijk. Meesterlijk, zeker feestelijk. Geef die gast tequila om mijn zorgen te vergeten. Geef hem maar amnesia. Ik geef die op papiertjes, op briefjes, op wat we maken uit hun niches. Dit noem je nou kunst, ook als je niet weet wat kitsch is. Nog steeds ken ik de waarheid niet, maar mensen geven liefde. Bedriegen en bedrogen worden hoort erbij, zo is het. Te veel rode vlaggen, maar de witte blijven liggen. Levens worden lessen, belezen nu weer opnieuw. Tekens komen terug, zit het in een déjà vu. Lusten worden lasten, weet niet wat ik wil doen. Alles is genoeg. Levens worden lessen, belezen nu weer opnieuw. Tekens komen terug, zittend in een déjà vu. Lusten worden lasten, weet niet wat ik wil doen. Alles is genoeg. Verschillende welwillende hersenspinsels zitten er wel in me, maar komen niet uit de verf. Ben met mezelf in de knel zittende. Slaap, eet, werk, voort in het dagelijks ritme. Altijd maar door, tuurlijk moeten we doorwikkelen. Doorzetten en doorontwikkelen, doorrappen en doorskribbelen. Doorrennen is zo hinderlijk, Innerlijk als een elfgebit. ga op mijn bek als zie ik bananen op straat liggen. Telkens dezelfde shit, Prophecy, zelfvervillende. flows die gaan los, ja ze raken het dak. En mijn spoken word show, Zelfde laken en pak. ze zeggen dat het kan spoken, boven is alles gaaf. Zodra die boze tongen spreken, Steek ik de krak met ze aan. daarna steek ik een op, steek ik de kop in het zand. Tekens negeer ik gewoon, want er is niets aan de hand. Eventjes leef ik weer op, in de hoop dat het beter wordt. Maar wat ik niet verteer, komt weer terug op mijn bord. Yam, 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 yam. Yam, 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 yam. Kom maar door, hey. Levens worden lessen, belezen nu weer opnieuw. Tekens komen terug, zittend in een déjà vu. Lusten worden lasten, weet niet wat ik wil doen. Alles is genoeg. Levens worden lessen, belezen nu weer opnieuw. Tekens komen terug, zittend in een déjà vu. Lusten worden lasten, weet niet wat ik wil doen. Alles is genoeg. Quoway, oh jawel, de rapper together met zijn fantastische collega's. Dan neem ik hem maar even. Polier, Nijwerk, intrigerende muzikanten. Samen even live hier in deze studio. Azezek in deze studio, Rosa Westerbaan. Daar zit een bijzonder verhaal om. Net alleen vanwege haar talent en de muzikant die ze mijn naam had. Maar ik ben gekomen via Sander Kalsbeek. En die zit bij u even op de bank. En die stuurde me een mail dat hij dwaande is, al vrij lange tijd overigens, met speciale... Ja, neem het maar even. Een soort simmerkampen, Sander? Nee, het ben geen simmerkampen. Het ben MS
kinderkampen. Ja? MS voor multiple sclerose stiert dat. Vreselijke ziekte. Vreselijke ziekte. En wie haar baan van zij is onder mij 24 jaar mij in 4 verschillende groepen. Ja. En die kamp met het hele jaar hinnen. Oké, ik dacht al in december. Maar goed, wat hoort zo'n kamp in eigenlijk? Ja, nou, het allerbelangrijkste is dat de band elkaar moet kennen. Nou, ja, de jongste Een soort lotgenotengevoel, zeg maar. Ja, alleen nemen we ze net zo lotgenoten. Want dat klinkt een beetje alsof ze het heel erg gaan. Maar het ben een hele sterke band. En dat Vaak vinden we mij maken natuurlijk. Hè? een soort mijmakken. Maar ik ben wel band die vaak een soort dogger thuis. Of al je taken. Het kind de wask wezen. Maar het kind ook heid en mem wasje wezen. Dus heel verschillend. Ze zijn een heel soort zwarige misschien. Maar ze zijn ook heel sterk in het leven. En ze vinden op de kamp biokoor steun. En ook koers verhaal. Hoe bist u zelf te lonen daar kamp? Toen bist man van het theater en van de muziek. Klopt. En dan zit je niet eens, hoe lang al? 20 jaar? Ja, 20 jaar. Ja, zo lang bestaande kampen ook al. Ze winnen ooit ontstoen bij UMCG en MS Anders, MS Internationaal. Dat is al je oergang in Nationale Mesfonds. Maar al die kampen bij elkaar ben ik er al 20 jaar bij belutsen. Ja. Wat had je in de familie mensen die Nee, helemaal net. Helemaal net. Nee, ik ben daar kwam als acteur. Ik moest op de snijn een toneelstukje van de oudersmeidje om te litten wat ze dienen hier op het kamp. Maar toen ik vroeg van wat is dat dan voor kamp? Nou, ik wil wel mij, maar dan wel als begeleider van het hele weekend. Net alleen nog op de snijn komen om een trucje te doen. En ik ben net naar Wijgong en nu ben ik een van de organisatoren van de kampen. Ja. Ja. Nou, en dus stuurde mij een mailtje van, ik wil eens wat vertellen hoe die kampen. Maar Ja. ik neem Rosa eigenlijk mee. Ja, dat is echt prachtig. Rosa, die hier op de Bonte Avond, onze legendarische Bonte, jong. Klinkt wel heel erg een squalkamp in de simmer. Ja, nee, maar dat is fantastisch. Dat is ooit bij ons toen, maar zij is ex, maar dat hebben we er nou met 18 ex op en de jongen, want dat gaat ook hier verder. Maar hier Rosa een heel mooi noemer makken over haar heid. En ze denk ik zelf ook wel even wat over vertellen. Maar het was zo bijzonder dat ik zei van dit moet een podium krijgen. Omdat het zo'n mooi verhaal weer over haar heid, maar ook omdat ze zo'n groot talent is. Ja. Ja, hij zat de hele band mee nam. En net alleen dat verhaal dus van haar heid die helaas net meer libbert vanwege die rotziekte. Maar ze is intussen heel druk door een muzikale carrière. Klopt. Nou ja, dan komt Noordwien en het verhaal wel heel dicht bij elkaar. En Paak en Beb kom hier ook nog bij. Dus dan is het cirkeltje helemaal rond. En ik ben op de kampen mij trocht hele loon. En dan ben ik een heel soort Frieske band mij op de kampen. Dus leuk is Fries. Roos had zelf ook Frieske roots. Ja. Maar wie ik ben, dus stiers en boelens leren en skier mij op de kampen. En dat is zo mooi om die kampen. Dat die band komt trocht hele loon is maar. Kun je het stipje op in wanneer die kampen? Dat ken altijd mij donaties op het Nationale Mesfonds. Ja, precies. Maar even, er is een site of zo wat heen? Ja, www.nationalemesfonds.nl. En daar zijn al je links naar de kampentafel. Ik vind dat fantastisch werkdorst. Geweldig dat mij een fantastisch talent hier in de studio te lonen komt. Goed, we praten straks met haar, maar we gaan eerst spelen met haar hele band. En dat bijzondere verhaal. Dit is ze, Rosa, live in Noordwien. Feels bittersweet, but the circle is closed under the full moon tonight. I'll plant the seeds. They'll
Jong talent, wie jou ze graag de roemte in deze studio. Zeker deze dame, met haar volledige band. Rosa Westerbaan. Goed, van de dames en de prachtige stem... geven we naar een te gekke band, vind ik zelf. The Woods, ja, bestaat alweer een tijdje. Ze komen deels uit Friesland, deels uit Greensland. Joris, welkom. Dankjewel. Stel even de band voor, als je wil. Oh, natuurlijk. Daar op basgitaar Martijn Drijfhout. Johan Zielstra op de toetsen Hammond Rhodes. En op drums Pieter Dokter. Al een paar jaar bezig. En bezig met een nieuwe plaat eigenlijk. Hè? Hij is al klaar volgens mij, maar moet nog uitkomen. Ja, alles is af, alles is klaar. En nu is de route er naartoe. Heel veel werk, promotie. Dus we gaan eerst singles releasen. En dan hopen we 14 november de EP de deur uit te doen. Kun je je nog inhouden? Nee. Het liefst gooi ik het er allemaal nu uit. Maar er moet nog heel veel gebeuren. En dingen als het vinyl en de cd's. Het heeft ook allemaal tijd nodig om het artwork te maken. Dus er zit nu nog steeds is wat noodzaak in creatieve vingers. Maar we zijn er bijna. Dus ik ben ontzettend blij dat we iets nieuws mogen uitbrengen. Ja. Hoe ooit bij elkaar gekomen? Martijn en ik gaan way back. Ik denk sinds 99, dus dat is vorige eeuw. En op een gegeven moment is Pieter aangesloten. En in 2016 is Johan aangesloten. En toen hebben we bedacht, dit is geen driemansformatie meer. We gaan het vieren doen. We gaan het serieus aanpakken. Bandnaam kiezen en we doen The Woods. Dus sinds 2016 is het The Woods. Is het qua stijl ooit veranderd door de jaren heen nog? Ja, zeker weten. Ja, ik denk het wel. Op een gegeven moment was de sound toch zo anders... dat er dus een andere bandnaam kwam. Hiervoor waren we GB. Veel meer blues georiënteerd. We noemen onszelf nu een moderne blues rockband. Ja, maak er wat van. Weet je. Ja, je moet er een stickertje plakken. Ja, want echt traditionele blues doen we niet. Maar we schrijven eigen nummers. Alles is eigen materiaal, eigen werk. En we denken wel een ander geluid hebben binnen blues... dan veel andere bluesbands. Ja. Het is niet de eerste EP die jullie uitbrengen. Is de werkwijze nog heel veel veranderd door de jaren heen? Of is dat eigenlijk wel hetzelfde gebleven? Ja, nou, ook dat wel, denk ik. Ik ben geen... Je groeit ook door natuurlijk. 20 meer. Nee. En we hebben dit keer gekozen om te laten produceren in Hoorn. Bij MA5 Studios, bij Jeroen Tenti. Waarom? Omdat we... ik schrijf natuurlijk composities, ik schrijf nummers... en ik zou heel graag met een producer aan de slag willen... om het nog mooier te maken, maar zo kan ik het noemen. En Jeroen had daar wel oren naar. En we zijn dus eigenlijk gezamenlijk de studio ingegaan. En ik heb ook echt het gevoel dat iets extra's heeft geboden. En meer trots op deze EP kan ik niet zijn, denk ik. Nee. Schrijven jullie met z'n vieren? Of komt er één iemand met een idee? Ja, ik ben veelal wel de initiator, dus de schrijver, ook qua compositie. En de band maakt het dan weer mooier. Ja. Zo leg ik het altijd maar uit. Ja. Dan is het cirkeltje rond. Ja, zeker. De planning is heel even. Elke keer een single en uiteindelijk is de EP. Head Over Heels. Head Over Heels is op 3 oktober. Dan 3 weken later Underneath the Sun. Het ballad. Daar ben ik ontzettend trots op. De EP 14 november. En dan de lancering van onze EP in Vera, Groningen. Mooi zaal. 24 januari. Wordt 1 groot feest. Dus daar kijken we ook enorm naar uit. Ja, Vera. Maar een betere plek in Groningen krijg je niet. Dat vonden wij ook. Ja. En voor de rest al, lekker spelen dus. Ja, de komende weken zijn we ook veel te zien in het noorden. Als mensen het leuk vinden op... dan maken we even reclame. TheWoodsMusic.nl, daar staat onze hele tourlijst. We gaan in Harlingen staan we bij Harlingen Ongeschud. Dat is volgens mij de 28ste al, of de 26e, 28e. 5 oktober Blues on the Lake, dat is bij Paterswolde, bij Groningen. Om het meer, allerlei bandjes, hartstikke leuk bedacht. Porters Hoes, ook een mooie plek in Groningen. Dus allerlei locaties waar we te zien zijn. Ja. Meer in Friesland trouwens. Want daar komen ze dan echt deels bij. Friesland, Greensland, mooie muziek. Nou ja, volg het paard maar even en show hoors even op de site van The Woods. Nogmaals, ik vind het fantastisch dat ze binnen, want ze maken echt hele mooie muziek. Ja, daarom hebben ze live in Noorderwien. Just looking in your eyes. And where do we go wrong underneath the sun? Don't know, don't know. Always thought we were the ones that would somehow weather the storm. Heavy clouds and pouring rain swept us away. I guess I lost you on the road. Somehow ended up apart. I
really tried to keep you in my heart, my sweetheart. I loved you more than words can say. So where did we go wrong underneath the sun? I don't know, don't know. Always thought we were the ones that would somehow weather the storm. But heavy clouds and pouring rain swept us away. I guess I lost you on the road. If I could go back just for a minute, I would do all I can to keep us home. But I know if I could go back just for a minute, it wouldn't matter much, 'cause this is just how it goes. I loved you more than words can say. So when we go wrong underneath the sun, don't know, don't know. Underneath the sun, well, well, it all went wrong. I know underneath the sun, you got to stay strong. Hey, underneath the sun, yeah, yeah, you got to hang on. Hey, you, guess it's been a while, I know. I'm crazy to show up. That girl, I see her all the time. She keeps reminding me of you. Hey, you, I guess it's been a while, I know. I'm crazy to show up. Piece of us my heart still holds, and I will never throw it all away. Still look pretty and your life seems good. I hope he loves you like I feel he should. To catch your eye still makes me smile. It's good to see you, you said. It's good to see you. It's good to see you. Piece of
still care about you all the time. You still look pretty and your life seems good. I hope he loves you. He should catch your eye. Still makes me smile. It's good to see you. You said it's good to see you. It's good to see you. It's good to see you. I was hiding in my room, and my God, I did not move. When you came in, I held my breath. I closed the bedroom door. Why are you even here? I told you why we said goodbye. Why are you even here? We said goodbye. You were like, why? The words unspoken. Why? Seems everything is broken. All the everyday, and everything is broken. So here we are, let's talk about it. Is there anything you'd like to say? I believe I told you everything, and I don't think our love is here to stay. Why are you here? I told you why we said goodbye. Are you even here? We said goodbye. You were like, why? Words unspoken. Why? Seems everything is broken.
verband uit Greensloon en Friesland. Ja, er zit een oude zeun uit Haars bij. Het is wel mooi, no? The Woods in ieder geval. Hij speelt je net, maar we praten al even een paar volgende seizoen. Maar ik gewoon even Adrie de Boer bijpraten. Hoe is het met leven, Adrie? Ja, het leven is poerbaar. Zoals er zo'n uit? Alles goed? Ja, alles heel best, ja. Ja. Dus nee, qua zoens kind is het moment even net beter. Ja. En qua droogte, kind altijd beter natuurlijk, maar het gaat heel best. Ja, nog wat vaststelling met Volkert of net? Hoe zit het eigenlijk? Ja, maar Volkert heb ik... Volkert Wesseling, mag ik er even bij zitten? Volkert Wesseling, heb ik verleden weekend al een voorstelling met die. En dat leidt nog wel even stil, maar dat pakken we, ik denk in maart, april weer op. Heel misschien komen er eerst nog een paar busterbaarlijk voorstellingen. Maar daar hebben we nog niks voor plan. Dat kan zo ontstaan. Dus, Ja, aansgezoer de werkelijkheid als je best. Ja. Wist bij je door een Nederlandse singer-songwriter voor toen nog haal gang. Hoe komt het er mee? weet dat ik al. Ja, Stef Bos. ja, die ja. Die, ja. Hoe komt het? Komt er nog een vervolg? Komt er een deel 2, et cetera? Nou, dat is het plan. In ieder geval om... we gaan nou komende oorweek vreed geven naar de Schoonsta. Daar hebben we een voorstelling met Jacques-Paul Joosten. Zijn pianist erbij, Jeroen van den Berg. Ik kom met Sido Post. Stef Bos natuurlijk. En de Spijkerpakkerband. En last but not least, Lotte Broers zal ik even meedoen. Fantastisch. En dat wordt een hele mooie jongen. Er was misschien inhoudelijk nog wel even wat dingen over. Maar er is een plan om in Veenendaal, de geboorteplek van Stef Bos, om daar nog wat te doen. En misschien ook nog wel het theater in Venlo heeft er ook wel belangstelling bij. Dus hoe dat komt, weet ik nou even net, maar dat zou ik zo loskomen, René Kinder. Ja, want dat is een beetje het gek van die Stef Bos. Had hij een beetje, ook die verhaal soms zei, ja, dan is het soms heel dreig om contact met hem te krijgen. Ja. Dat snap ik, die man houdt het druk, dat bedoel ik net verkeerd. En dan denk je bij jezelf, nou, ik ben benieuwd. En dan eerst dan spot hij weer op. Ja. Komt hij zelfs naar de gedichten staan. Misschien dan daar weer heen. Dus dan ineens is die samenwerking, ik weet 200% had ik het idee. Hè? Ja, nou, je hebt hier vlienieren afspreken dat we dit was toen. Ja, maar ja, het mag altijd toen nog maar hier we nog gebeuren. geen datum. Hè? Ja. Toen uiteindelijk hier een datum. En hebben we de oordeldijs met erin boven in Friesland spelen hè, voor de KNZRM. Maar nee, dat wie op een gegeven moment mooi toen de contacten hebben wat wie en we een datum. Toen werd het even wat moeizaam met om contact te krijgen. Maar uiteindelijk hebben we 14 dagen geleden, 3 weken geleden, hebben we een videovergadering. Geer, kom staan aan. Met z'n drieën. En dan ontstiet er, ik zei in één keer weer een idee voor een programma. En zonder dat we bij elkaar best binnen, hebben we dus een heel mooi programma geïnstald. Ja. We hebben een together festje met z'n drieën hebben we maken. Daar hebben we de muziek van maken en elk een eigen stuk tekst. En dat gaat dan ook de moedertaal natuurlijk, want het heet het programma. 3 maanden en hun moedertaal. En daar hebben we een stuk tekst op maken. Maar dat maken we dus al in de hoofd niet. Ja, dat mag al je nog dus. Maar dat komt goed. Ja. Want ze kennen altijd, die horen het vaak heel goed jongen. Dus die kennen van nu dat het goed komt. Ja, en bestaande noemers natuurlijk. Hè? Dus, Net een bestaand nummer. Ja, de rest is een bestaande nummers. Ja. Wij zongen in principe Stef Bos in ons eigen memmentaal. Dus Jacques Paul in het Limburgs, Stef in het Nederlands, misschien ook Zuid-Afrikaans, want het is in het tweede memmentaal. En ik in het Fries. En Jacques, Paul en ik doen wel elk nog 1 nummer van ons eigen programma. Ja, correct. Ja. Tjong, ja. Stef woont net alle eer om hem had. Dus we mochten niet wat van. Nee, maar dat is altijd prima. Ja. Dus we doen wat van uzelf. En we hopen daar een hele mooie jongenmodel te zetten. Ja, nog even, wanneer, hoe laat en waar? 22 september. Dus kans op een gedik en een begint om 7:15. En er zijn nog een tal kaarten. Net een heel soort meer, maar er zijn nog een paar kaarten. Nou, mooie locatie. Nou, Ja. prima plak toch? Ja. Dus, en hij er zelf bij. Dat is toch fantastisch? Ja, dat is fantastisch. Ja, nee, maar Ja. krijgt maar eens een voorkomen. Die man waar je net in Samar of in Haas. Nee, hè? Dus, nee. Wennen ze er maar. Dan kunnen ze er heen fietsen. Hè? Ja. Want nou zit je iedere keer te wachten op antwoorden. Vind je erop nog plannen of dit is het eerst even? Nou ja, er staan nog dingen op stapel. En de agenda heb ik ze net in hollen. Maar er draait genoeg. Ja, kost maar wel. Ja. De 22e, de gedik. Ik zou zeggen, goed in de agenda, maar check ik even op de site vanwege de kaarten. Scores in ieder geval, prachtig theater. Adrie, dankjewel jongen. Leuk bedankt. Tot de volgende keer. Succes. En succes met de 22e en Stef Bos. En ik natuurlijk hier in de studio. Misschien nog een tientje weg. Gewoon live muziek, zoals Adrie doet. Nou ja, zeg ik met alle orengasten hier in dit programma. Dit lijkt een dij als alle oren, maar dat is net wie zo is ik jou. Nooit jeder wie en wij, exact zo bij me korens nou. Voor dadelijk spijt ontwijtje wilde ik joeg hij. Joed je wij het meidje, dit is dus grote tij.
deze dag. De gekke dij, is een geschenk voor die en mij, deze dag. mooie dij, Dubbel lipje maakt blij, deze dag. perfecte dij, Had zijn eigen dynamiek, deze dag. selecte dij, Is in de eeuwigheid uniek, wat een dij, deze dag. deze dij, Wat een dag, wat een dij, deze dag. deze dij, Wat een dag, wat een grandioze magnifieke dij. Joet viel ik mij happy, Joet viel ik mij goed, want wat de wilker weet dat toch, dat is nog correct die dij van Joet. Ik ben net van juster, dat is voorbij, ja dat wie doe. En morgen is een illusie, clipje nou en dat viel goed. Deze dag De gekke dij, is een geschenk voor die en mij, deze dag. mooie dij, Dubbel lipje maakt het blij, deze dag. perfecte dij, Had zijn eigen dynamiek, deze dag. selecte dij, Is in de eeuwigheid uniek, wat een dij, deze dag. deze dij, Wat een dag, wat een dij, deze dag. deze dij. Wat een dag, wat een grandioze, magnifieke dag. Ik weet Jerry is alle keer, alle dagen ben bijzonder. Maar krijg deze is speciaal, uitzonderlijk een wonder. Deze dij belip je ik in deze mijn leids. Ik liet hem net ontkomen, deze grandioze dij. Deze dag De gekke dij, is een geschenk voor die en mij, deze dag. mooie dij, Dubbel lipje maakt het blij, deze dag. perfecte dij, Had zijn eigen dynamiek, deze dag. selecte dij. Is in de eeuwigheid uniek, Wat een dij, deze dag. deze dij, Wat een dag, wat een dij, deze dag. deze dij. Wat een dag, wat een grandioze, magnifieke dag. Neer in het verliezen, wie er een dij als jood. En die select neer wegkomen. En voor mij viel dat wel goed. Is dit de dij voor mij libber? Nou, van mij dat is net de vraag. Daarom ben ik hem ontvieren. En dat doe ik maar al te graag. Hyper de piep, Hoera, hyper de piep, hoera, hyper de piep. hoera. Deze dag De gekke is dij, een geschenk voor die en mij, deze dag. mooie dij, Dubbel lipje maakt het blij, deze dag. perfecte dij, Had zijn eigen dynamiek, deze dag. selecte dij. Is in de eeuwigheid uniek, Wat een dij, deze dag. deze dij, Wat een dag, wat een dij, deze dag. deze dij. Wat een dag, Wat een grandioze, magnifieke dij. Woe! Ja, Stinks, waar ben ik? Ja, inderdaad, Nan en Ankie. En van december had ik mij beide een lang interview dienen. Dat is al je bij Romsje en trouwens op youtube.com/Noorderwind. Dat ging over het leven, dat ging over de muziek, dat ging over hun lippen. Ja, zachtvolle ervaring. En dan nog steeds eigenlijk over de hele wereld optreden. Want ze hebben een prachtige simmer achter de rug. En toen zei ik dat ze van, kom nog even Del, naar de simmer. Kim nog even een piep vol praten op televisie, maar wil je hem dan ook nog even een pinnen moeten spelen? Nou, dat doen ze goed. Leuk dat hem er binnen. Ankie, Nana, hoi. Dank. Wij vinden het prachtig om hier te wijzen. Ja, nou, vind ik fantastisch. Hoe wie hem simmer? Ja, echt geweldig. Wij gaan in Straatsburg spelen, in Budapest, München, Amsterdam. 3 plakken in Polen, 2 in Zwitserland en 2 in Italië. Lees het eens uit. Hoe kan dat? Want je bent natuurlijk al heel lang op een paard. En nog steeds oerel op een hele wereld. Ze kom maar. Ja, dat doe ik met de auto, hè. Daar riest ik gewoon heen. Ja, dat klinkt heel simpel. Ja. Want ik en Henry wil ik net vregen om te spelen. Nee, nou, het meeste hiervan weer in het Esperanto. Dat binnen congressen in het Esperanto. Dat weer het meeste. Ben je er nog heel actief mee dan? Maar het Esperanto, ja, daar zijn we heel actief mee. En de concerten en de optredens, die zijn meest in de zomer. Maar ook op orenmomenten tijdens het jaar worden we uitnodigen om te spelen. Je hebt trouwens zo lang mee in de muziek verhoord. Verbaast het je wel eens dat het eigenlijk nodig oerel is te spelen? Ja, Of is het net zo bord bestil? Nou, in principe steen ik er net bij stil. Dus ik leef hier mijn leeftijd echt net, ik leef hier gewoon. En elke dag die jouwt de mogelijkheden die het jouwt. En daar maak ik gebruik van. En dan jet het spelen en muziekmeidje en melodijen meidje, dat jet er, goddank, nog heel tijd bij. Ja. Ben je elke dag met de wand? Ja.
Ja, ik wil een beetje maar het gedag. Want er zit natuurlijk het optreden, daar zit ik altijd wel weer wat gedag omheen. Maar dus soms dan denk ik van, nou, ik zou nou gewoon concertine spelen willen, of piano spelen willen, of een nieuwe meldijmaatje willen. Maar dan moet ik toch weer ondergang met het gedag. Hast die drang nog wel steeds? We moeten de wereld in, of net? Ja, aan de ene kant wel. Wij zijn geen toerist. Dus als wij uitnodigen worden, dan gaan we er graag in. En dan ben we echt een beetje toerist. Maar het is dus net zo dat wij nou... bij zo'n plak in Italië werd we nou west binnen fantastisch mooi. Maar omdat we er uitnodigen binnen om te spelen. Dus het is net een plak dat wij hinnen zo'n... als toerist. Ontdekt dus elke keer weer wat. Ja. En hast een oren rol. Want een toerist rent daar om te zien en een fotocamera en je drinkt een bakje koffie en je gaat weer terug. Maar je komt er met een doel. Ja, en de rijkdom van het Esperanto is... er is dus mijn mensen om uit de hele wereld, uit alle soorten van landen. En er zijn altijd mensen die het ene in geïnteresseerd binnen. Want anders leren ze die taal net. Sommigen zijn iets te geïnteresseerd in je spullen, want... Oh ja. Ze gaan je mijn auto leeghellen. Ja, ze gaan je auto leeghellen. Ja, wij hier in Italië spelen en we zo'n maas van een huis. En Ananne hier de auto ophellen, die stond ergens op een parkeerterrein. En hij zet hem van het hotel daar en ik dacht de achterklep, je hebt hem alles voort. De hele installatie, beamerus, prachtige mooie naaie mandoline, de fluiten, kabels, snoeren en nog veel meer. Ja, echt heel erg. Ja, ook het jack krijg al de verkeerde kriebels. Ja, want we hier daarna in kwartier zo'n optredens hier in Friesland. Dus dat moet alle je dan even terug in. Dus wij zijn aan het bestellen West en dat ging soms goed en soms net. Dus we gaan een hele soort stress aan Willem. Maar we zijn nu aan de meeste stress voorbij, hè, Nanne? Ja. Ik ken het net litten, want je bent natuurlijk... Ik vind hem fantastische mensen en vaak heel positief. Als die auto leeg is, hè, en dus die kofferbak hier, komt er dan nog wel een raar woord echt bij die uit of net? Hoe vangt Ankie dat op? Ja, hoe vang ik dat op? Ja, ik zeg het, ik constateer het. En, ik geloof dat ik heel Italië bij elkaar raast. Ja, nee, dat had ik net. Ik zei het je, Nanne, waarom hast u alle spullen op de achterbank del zetten? Want ik denk van, hij gaat ze op de achterbank del zetten en net achterin de bak. Maar eerlijk, geen lelijk woord? Nou, ik ga net een lelijk woord zijn. Nee, Nanne doe ik net. Nee, maar ik vind zo knap. Ja, maar er kwam meteen een heel gedag. De politie kwam en er moesten alles invuld worden. En we kregen help, uiteraard, van Esperantisten. Italiaanse Esperantisten helpen ons. Dus op het politiebureau moesten we dat alleen invullen en ondertekenen. En dat moest ik naar de verzekering. Het is maar onduidelijk of we wat we weerom krijgen. Maar uiteindelijk hoop ik dat de dief, als hij het spul verkepert via de Italiaanse marktplaats, dat hij genoeg krijgt dat zijn mem nog een periode gelukkig wijnen kan op een mooi plak. Ja, dan, I rest my case. I rest my case. Oké, het eindstuur nog even. Wat ben je plan de komende tijd? Wat wil je hem? Wat ga je hem heen en nog? Ja, morgenmiddag spelen we nog op Rottevalle Broest. En we gaan nog een optreden met een dameskoortje in Grauw. En dan komt al gauw Workum en het Lierlied-festival in beeld. Ja. En dat organiseren we net alleen nog, maar we spelen er deze keer ek. En alle je optredens in Friesland. Je hebt geen gewoon terug? Wij gaan zeker terug. En je ziet wat is hier al informatie op? Wat is het adres? Nanne-ankie.nl. Dat is net de side, maar dat is de stek. Een side, dat is een foute oerzetting van het Engelse woord site. Dat betekent stek. Webstek. Het staan maar erheen. En de volgende keer. Nooit stapje, wat dat omlaag. Nou ja, en ik lees je nog een keer, maar dit is nog een keer live in Noorderwind. Nou, Ankie. Min het wie een vogel, een wilde vogel. Mij langs mijn vrijheid, onafhankelijkens avontuur. Uit de vierte een lokrop, onhoudend verleidelijk uitnodigend. Hij wordt belipje, trok daarop in te keer mij bravoer. Min het wie een vogel, ree om te reizen.
leer om aan te zetten en om te dwarmjen terug de lucht. Verlangend, speurjend, ziekjend, vleend, oor zeeën en bergten. Lokjende stemmen, mijn mooie beloftes, waar de volgen mij nocht. O, liet mij vleenen om vierens. Zweefjen op de wolken, op de wind. Ik wil volgen mijn gevoel en intuïtie. Dat kind samen dat oor de horizon verdwijnt. Mijn het wat als vogel, waar het omdwarmjen beljennen. Voldwaande verdjering, rest, vertrouwen, harmonie. En op nijzele vleenen man open ziek, nij kind me en leefde. Nij vriendschap en vrede, verbindende energie. O, liet mij vleenen om vierens. Zweven boven de wolken op de wind. Ik wil volgen mijn gevoel en intuïtie. Dat kind samen dat oor de horizon verdwijnt. Zweven boven de wolken op de wind. Ik wil volgen mijn gevoel en intuïtie. Dat kind samen dat oor de horizon verdwijnt. O, liet mij vleenen om vierens. Zweven boven de wolken op de wind. Ik wil volgen mijn gevoel en intuïtie. Dan gaat samen dat oor de horizon verdwijnt. Samen dat oor de horizon verdwijnt. Let us drinken op de maitiet, op het eerste groene blad, op de vogels in de vierde, molk en soep die zaad. Op de vogels in de vierde, molk en soep die zaad. Let us drinken op de maitiet, op het eerste groene blad. Let us drinken op de simmer, op de zinnen en de zee. Op de lange luchtjoenen, wit bier, wien en huningthee. Op de lange luchtjoenen, wit bier, wien en huningthee. Let us drinken op de simmer, op de zinnen en de zee. Let us drinken op de jestwin, op de Rijnbui, op de Ruud. Op frambozen en kastanjes, bijs of bokbier, drink maar uit. Op frambozen en kastanjes, bijs of bokbier, drink maar uit. Let us drinken op de jestwin, op de Rijnbui, op de Ruud.
Laat us drinken op de winter, een pak snie op dek en toer. Drink de bloemen van de glazen, zet de glühwein op het vuur. Drink de bloemen van de glazen, zet de glühwein op het vuur. Laat us drinken op de winter, een pak snie op dek en toer. Laat us drinken op het lippen, Op de liefde, op uw stwa. Laat us drinken op de toekomst. Kom, wij kind nog voor in ha. Laat us drinken op de toekomst. Kom, wij kind nog voor in ha. Laat us drinken op het lippen, op de liefde, op uw stwa. Laat us drinken op de toekomst en net alleen die van uw stwa. Op je allie voor wij drinken, we moeten hier haast nog maar in ha. Op je allie voor wij drinken, we moeten hier haast nog maar in ha. Op je allie voor wij drinken, we moeten hier haast nog maar in ha. Nanna en Ankie, jawel, zoek maar even op hun stack. Nee, geen side, maar het is de stack, nevens Nanna. En daar kun je meer informatie over vinden. En nogmaals, ik ga mij beide een lang interview horen. Dat wie vader Simmer, dat zit al op youtube.com/Noorderwien bij de Inje op importeren. Dat geldt ook voor deze beide heren. We gaan uitgebreid praten over een prachtig album, een goed album, maak trouwens, hier in Friesland maken. Quo, Polier, en ze had je echt nog een mooie gastmuzikant mee. Het lange verhaal kwam op YouTube zien, maar ik zei, kom nou even de keer even de pinnummers live doen. Gis ik nog doen. Quo, hoe is het? Ja, goed. Super dat jullie er zijn, jongen. Nou, heel leuk om hier weer te zijn bij Noorderwien. Ja. Geweldig. Ooit zijn jullie hier geweest met een operazangeres en nu heb je een saxofonist mee. Wie is deze meneer? Nou ja, dit is ons best bewaarde geheim van Friesland. Nee, dit is de 18-jarige Zwede De Vlucht. En we hebben hem leren kennen via een andere rapper, Hiem Strosky, met Vintage. En die zagen wij op het Phoenix Festival vorig jaar. En toen dachten wij van, nou, we moeten Zweden erbij hebben voor onze shows. Jullie hebben de plaat inmiddels gereleased en gepresenteerd, Polier. Hoe zijn de reacties tot nu toe? Inhoudelijk heel goed, weet je. Iedereen die het luistert, die is helemaal enthousiast. En die merkt dat we keihard eraan gewerkt hebben. En in aantallen mag het altijd meer, hè? Weet je, wij willen nog meer, nog groter en dergelijke. En dat vinden we soms nog een moeilijke stap. Maar inhoudelijk, we hebben wel het idee van, als mensen het tof vinden, vinden ze het ook echt tof. En dan gaan ze er keihard op aan. En daar worden we heel blij van. Ik vraag me wel eens af, hè? Dan ben je heel lang met zo'n project bezig eigenlijk, komt die cd uit. Kun je er zelf dan nog naar luisteren of heb je daar ook nog een bepaalde tijd voor nodig? Omdat je hoort alle foutjes, alle twijfels, alle dingetjes hoor je. Hè? Ja, ik heb hem in de zomer denk ik niet geluisterd. Dus we hadden hem 22 mei hadden we hem gereleased. En, maar aan het einde van de zomer ging ik een wandelingetje 's avonds maken. En ik denk, ga die hele plaat weer even opzetten. Ja. En toen was hij was best wel leuk hoor. Ja. Nou, hij is meer dan leuk, want ik vind het echt een fantastisch album. Dus hij verdient ook alle aandacht en heel veel views. Maar het is wel alleen een plaat die even landt ook bij jullie in gevoel, hè? Ja, klopt inderdaad. Ja. En we hebben er gewoon heel erg lang aan gewerkt. Dus wat jij zei van, ja, merk je dan nog fouten daarin? Nee, helemaal niks. Nee. We hebben er zo lang aan gewerkt. Ja, nee, maar meer de twijfels, de gedachten. Ja, dat klopt inderdaad. En het is een heel mooi dynamisch proces geweest. En we zijn zo blij met het verhaal van A tot Z dat het album weer geeft. Dus geweldig. Is het nu even chillen en bijkomen? Of zit je alweer? Nee, hij zit vol met ideeën natuurlijk. Ja, dit is nog maar het begin. We zijn volop bezig met optreden. We zijn bezig ook met het brainstormen voor een nieuw project. Maar aan de andere kant, we moeten ook wel de tijd nemen om even te landen. Even te genieten ook van wat we de afgelopen jaren hebben gedaan. Dus we zijn wel relaxed, maar ook weer niet relaxed. Ik ben wel nieuwsgierig naar. Want, ik heb hier altijd bands, singers-songwriters te gast. Die komen dan bijvoorbeeld met een cd uit. En die gaan er vervolgens een promotourtje doen langs de zalen. Hoe zit dat in het hip-hop circuit? Ga je een tournee doen? Is daar een circuit voor? Of is het meer festivalachtig? Ja, het is, we zijn wel inderdaad een tournee. Daar
kun je wel mee aan de slag gaan. Maar het is voor ons wel lastig als artiesten om buiten de regio te treden. Dus daar zijn we nog volop aan de gang. Ja, want landt zo'n plaat ook in een Randstad bijvoorbeeld? Of kost dat gewoon meer tijd en meer moeite? Het kost meer tijd, het kost meer moeite en het kost meer connecties. Maar we worden wel opgepikt in de Randstad. Dus we zien wel dat Amsterdam en Rotterdam onze plaat wel ontvangen. Maar nou ja, zoals Polier dat al zegt, het mag altijd wel meer. Ja, vind ik ook. Absoluut. Tof dat jullie er zijn, jongens. En ze gaan hem live dan. Mij Zweder dus, de saxofonist. Live in Noorderwien. Fijn dat ik er ben, present. Ik was mezelf kwijt voor een moment. Mislukkeling die ik ben, misgun mijn geluk. Misken mijn talent, Mr. Miles, Akda en de Munnik. Ik heb mijn laatste show pas wanneer ik rust vind. Plus ik blijf me schuldig voordat ik mezelf beschuldig zonder reden. Scheurig zonder streken, wellicht door land te leven met die vooroordelen tegen me. Onwetende claimen en niet te menen, maar ik meen het. Je kop is de kerk, de kogel lever ik. Zoeken naar belevenissen, even mag er tegen zitten. Geeft op niks, blijf relativeren, tel je zegeningen. Ik weet dat ik dit kan, dan moet ik heel mijn leven leren. Wees eerlijk, gereden om te pretenderen. Jullie weten niks. De bank is best comfortabel. 7 kussens voor in de rug en 2 zachte dekens. Laat me nog even onder water de rest van de aarde vergeten. Op tafel een groot glas met thee, tv zonder kabel. Ik kies wat ik kijk, waarschijnlijk morgen een lijk. Ga weer veel te laat slapen, standaard gezeik. Ik kijk naar de wereld van achter de ramen. Spreek op belerende tonen, menterend op andermans drama. Geef weer de ander de schuld, sta niet in voor de daden. Bouw aan luchtkastelen in Fata Morgana's. Maar zelf ervan leren, dat lukt niet door schuld en door schaamte. Helaas, en dat zit me dwars. Onderuit gezakt op de bank, kwam te weinig eruit van wat er onderhuids bij me zat. Bezit een onstuitbare kracht, ik weet wat ik kan. Ooit komt het eruit, kom ik met mijn reet van de bank.
FOWO, ja, fantastische rapper. Together met Polier dus. Album zit wel op de streamingdiensten. En ik ben er al wel blij van. Het verhaal, de muziekkant natuurlijk. En zeker in dit geval ik nog maar een saxofonist erbij. We hier het verhaal al even van Sander Kalsbeek. En die kampen van gezin met meestal die het MS had. We hier al even hoe Rosa, die hadden wel even een live speling, jongens. Ze zit hier nog met de hele band. Rosa, stel eerst even de band voor als je wilt. Hi, ja. Op piano Ricardo. Dan heb ik 2 hele fijne backing-vocalisten, Demi en Luna. Ja. Op de drums Wouter. Oké. Op basgitaar Joris. En naast mij Fernando. Hoe hast deze dames en heren bij elkaar kregen? Koersen alle hier? Ja, wij studeren allemaal op het conservatorium in Utrecht. Dus ja, we hadden daar gewoon eigenlijk een bandje gevormd. En toen had ik op een gegeven moment nog 2 zangeressen hiervoor erbij gevraagd. En nu staan we hier. Ja. Hoe viel best al met de opleiding, zeg maar? We zitten nu in het 2e jaar. Ja, dus nog eigenlijk dit jaar erbij en dan nog 2 jaar. Ja. Spannend. Best wel, ja. Bij normale opleiding had ik een stage hier en dat soort dingen. Hield dat ook voor het conservatorium of best eigenlijk vooral met jezelf bezig, zo'n periode? Nou, we hebben niet echt een stage, maar we hebben wel ISA-punten. En dat betekent dat je zelf een deel van je studietijd eigenlijk moet invullen door optredens te hebben of aan muziek te schrijven of naar concerten te gaan of iets te doen wat ja, je studie verbetert, zeg maar. En dus vooral eigen noemers dus? Ja, daar ben ik zeker veel mee bezig. Covers vind ik soms ook leuk, maar eigen muziek ga ik het meest van aan. Ja. En de vrouw, want ik kan gewoon fris met die praten, want in Paak en Beppe kom je bij. Ja, klopt. Ja, Jonsma, Leo? ja Johansma. Ja. Ja. Nou, dan kom je vaak in de provincie. Sander Kalsbeek komt je bij. En dan komen we eigenlijk bij het verhaal. Ja, een heel bijzonder verhaal. En een moeilijk verhaal, denk ik, van die familie. MS, Kampen. Vertel het zelf, Dien Heid, hier, hè? Ja, klopt. Ik heb dat nummer Klein zijn ongeveer 2,5 jaar geleden geschreven. En een half jaar later overleed mijn vader. Dus dat is inmiddels bijna 2 jaar geleden. En dat is een heel persoonlijk nummer. En toen destijds, toen ik het op het kamp liet horen, was ook die hele zaal natuurlijk gelijk aan het huilen. Want het is gewoon iets wat ja, iedereen zo erg raakt. Omdat je het eigenlijk nooit goed met mensen kan delen. En dat is voor mij heel bijzonder om dat dan in een nummer te mogen vatten. En ja, mezelf daarmee te helpen, maar ook zoveel andere mensen. Ja. Is hij lang ziek, West? Ja, ze hebben het nooit 100% zeker geconstateerd. Maar rond zijn 40ste zeiden ze, waarschijnlijk heb je MS. Maar waarschijnlijk had hij eerder al symptomen. En dan bouwt dat gewoon steeds verder uit. En dan gaat het steeds meer achteruit. Moeilijk, hè? Ik bedoel, het zul je partner wijs, maar in dit geval weer Dien Heid. Ja, die zou steeds minder worden. Zijn kamp, we Sander het al even nog hier. Hoe belangrijk is dat? Nou, mijn moeder die wilde vroeger heel graag dat ik er naartoe ging. En ik zei altijd, nee, dat wil ik niet, dat wil ik niet. Maar toen kwam ik daar voor het eerst toen ik denk ik een jaar of 16 was. En toen vond ik dat zo bijzonder. Omdat ik voor het eerst mensen kon spreken die gewoon mij gelijk begrepen. Want altijd als ik het tegen vrienden of familie zei, dan gaven ze wel aan van, oh, wat zielig voor je en wat naar en kan ik wat voor je doen. Maar daar kom je gewoon een ruimte binnen met een stuk of 40, 50 kinderen of volwassenen. En die snappen gewoon waar jij doorheen gaat. En dat is echt, ja, dat is een geschenk. Kan ik me heel goed voorstellen. Waarom naar die muzikale dromen? Wat ben die dromen? Poeh. Ja. Ja. Kunnen we de Ziggo Dome bellen? Nou, als dat mag, dan kom ik heel graag. Ik regel het voor je. Ja, nou, daar hou ik je aan. Nee, ja, dat vind ik lastig te zeggen eigenlijk, want... Nou, je hoeft er nog niet in te vullen. Je bent gewoon lekker met muziek bezig. Het is een stevige opleiding. Conservatorium, laten we eerlijk zijn. En je kunt ook wel zien wat er gebeurt natuurlijk. Ja, we bouwen gewoon aan de weg. En ik hoop op een gegeven moment er gewoon echt volledig van te kunnen leven. En hier heel veel mee bezig te kunnen zijn. Maar... En met fantastische muzikanten. Hè? Ja, het is echt... Dus ik ben super blij met mijn band, absoluut. Ja. Beetje een vriendenclub geworden? Ja, best wel. Ik vind echt tof dat jullie er zijn, met z'n allen. En doos zeker, Rosa. Want ja, ze komen hier natuurlijk net alleen om te praten. Maar om live te spelen. We halen even een nummer uit en we dus nowhere. Live in Noorderwien.
moet sterk zijn, ach, het raakt me niet. Ik bouw dammen, keer op keer vermannen. Anders doet het zozeer en dan gaat het niet. Want je laat me niet klein zijn. Gevangen in twijfel, komt dit ooit nog goed? Moet het leren accepteren, anders weet ik ook niet hoe het moet. Begrip ontbreekt je, doet je best, maar het wil niet echt. Blijft altijd onder water. Ik moet groot zijn, want je laat me niet. Ik moet sterk zijn, ach, het raakt me niet. Ik bouw dammen, keer op keer vermannen. Anders doet het zozeer en dan gaat het niet. Want je laat me niet klein zijn. Oh, al die tranen schuldig of niet. Al die dagen half in paniek. Oh, hoe lang blijf je nog? Of houdt dit nooit meer op? Ik moet groot zijn, want je laat me niet. Ik moet sterk zijn, ach, het raakt me niet. Ik bouw dammen, keer op keer vermannen. Anders doet het zozeer en dan gaat het niet. Want je laat me niet klein zijn. Nee, toen ging het niet. Want je liet me niet klein zijn. Ze is zo ver weg en toch zo dichtbij. Ze staat in haar recht en ze weet hoe ze schijnt in de duisternis. Waar het zaadje kan ontkiemen, voelt zelden een gemis. Ze weet dat ze niks hoeft te verdienen. Ze heeft het al en ze weet ook al dat alles in een cyclus gaat. Want de maan verdwijnt tot ze weer verschijnt. Ik geef mijn liefdesbrieven aan de maan en ze deelt die van haar ook met mij. Ik geef mijn liefdesbrieven aan de maan en ze deelt die van haar ook met mij. Door het open raam valt het hemellicht.
weet dat alles in het ritme gaat. Want de maan verdwijnt en het verschijnt. Ik geef mijn liefdesbrieven aan de maan. En ze deelt die van haar ook met mij. Ik geef mijn liefdesbrieven aan de maan. En ze deelt die van haar ook met mij. Ik geef mijn liefdesbrieven aan de maan. En ze deelt die van haar ook met mij. Liefdesbrieven aan de maan. En ze deelt die van haar ook met mij. Quo en Polier, bij de rappers hier in de studio van Noorderwind Live. Ja, het draait natuurlijk om muziek. Ze doen dan ook om muziekevenementen. Maar als er nog eens iets wat voor het goede doel, dan wordt het echt zeker een podium aan. Daarom ga ik uitnodigen Hendrik Anjema. Die had een mooie shirt gewoon. Hendrik, mooi, dat is de beste. Er staat Ijsfretters op. Nou, even voor maar even uit te lezen. Wat is Ijsfretters? Ijsfretters. Wij binnen de Ijsfretters. Wij zijn eigenlijk de figuranten van de musical De Tocht. En wij huizen verenigd om iets te kunnen voor het goede doel, de Kika. En het hoofddoel is dan wel de alternatieve Elfstedentocht op de Wijzenzee. Maar daaromheen willen we eigenlijk nog volle meer acties ontwikkelen. Voordat de ene goede doel weer onder de fietstocht van morgen. En daarvan zit ik hier. Ja, krijg. Nou goed, dat is op kwart termijn. Eerst even naar Kika. Kinderkankervrij. Waarom die organisatie? Nou, dat is helaas vanuit een verdrietige situatie ontstaan van een van de figuranten, Peter Nout. Ik maak zijn naam maar nemen. Zijn zwansie Hendrik, die had helaas die vreselijke ziekte gekregen in december. En toen weer een van de figuranten, ik wil hem toch even nemen, Sjouke Hietkamp, die had zo'n van, hier wil ik wat mij, die iedere ondervindingsmij vanuit het verleden. En hij zei, hier wil ik wat mij en ik wil graag mooi de figuranten iets doen om Kika te stiepen. Nou, en die had het plan betocht om naar de Wijzenzee te gaan. En toen ben we eigenlijk weer samen heen met 30 man bij elkaar. En die 30 man gaan dus die Elfstedentocht van, maar daaromheen dus nog volle meer projecten om geld in te zamelen. Ja, en wat is morgen de bedoeling? Morgen even fietsen. Ja, hoe 4? 30, 64 en 100 kilometer. Blender. Ja, nou ja, goed, voor iedereen wat. 30 misschien wat meer voor de gezin en voor de jeugd. 60 voor de geoefenden en nou ja, 100 voor de racefietsers. We starten vanuit de Elfstedenhal. Dat zoe al je vanuit de foyer natuurlijk van de musical De Tocht. Maar helaas, dat de Roen Oors hadden we begrepen hebben in de media. Gelukkig vonden we de Elfstedenhal bereid om heel snel onderdak te krijgen. Dus daar starten we morgen af van 8 uur. En tot een uur of 11 keer we starten. En dan geven we die treien rondmeid zien terug Friesland. Ja, precies. Want 100 kilometer is de hele provincie wordt neer. Gewoon net. Ja, valt mooi. Valt daar, ja. Noord-East Friesland. Ja. Toch even vreemd. Hoe is het met Jonkje? Maar Jonkje gaat heel best. Gelukkig voor. Ja? Ja, want dat is Kika. Want Kika ondersteunt vooral onderzoeken vaak. Hè? Ja, klopt. Ja.
En die hebben prodeelt nodig, wat dat Ja, zeker. onbelangrijk. Ja. Er komen meer evenementen. Ja, uiteindelijk de Wijzenzee dus. De Wijzenzee, ja. Ja, dat is echt vol aan de bak, hè? Daar geven we voor. Ja. Maar en daar ben we eigenlijk ook volop al aan het oefenen. We zijn al mijn liedse groepjes dadelijk aan het rijden, maar ik wil aan het wielrennen. Dus daar hebben we ontzettend volle zin in met al. En dat komt ook hartstikke goed. De ene is wat meer geoefend dan de oren, maar we slepen elkaar er wat doorheen. Dat komt wel goed. Ja. En die orenacties, ja, ik moet ze even benoemen. We gaan maar de squalbaan nog acties ontwikkelen voor ik op ijsbaan. Maar ik een wienactie nog, en de fietstocht. En we zoeken nog volle meer van, een concert. En Sjouke, dat is de grote initiator, die hier nog volle meer ideeën. Maar ja, helaas, de tocht, dat roen oors. En dat is wel wat een domper. Ja, hoe steen we daar nou in eigenlijk? Trots. Ja, want wij zijn ook griezelig trots dat we Maidien mochten onder de musical. We hebben iets prachtigs delzet. Samen met heel volle oren vrijwilligers. Maar wij als figuranten, de teleurstelling overheerst op dit moment wel. Maar we zijn ook griezelig trots dat we dit hele mooie productie van Friesland delzetten. Ja. Is je verhaal naar de organisatie helemaal afsluiten in Tusken of net? Of speelt er van alles nog? Op de achtergrond zal de curator bezig wezen. Maar wij als figuranten hebben daar net heel volle met waanden. Nee. Goed, dan zo'n je zo'n groep valt uit elkaar, maar nee dus. Nee, absoluut niet. Dat is dan ook wel weer uniek, hè? Dat is prachtig. Prachtig, ja. Schouder aan schouder, in dit geval Kika. Ja. Maar het betekent dat je Malco Geerwerkje, dat er een soort groepsgevoel is. Ja. Dat jou toch wel weer een oorrondje dan eigenlijk de teleurstellende einde, hè, van dat hele verhaal. Het is nou misschien nog wat de teleurstelling en de trots, maar als just wat voor energie er in die groep zit. En ik kan net zeggen, zie het, want het zit er nog om toch elkaar weer op te zien in mooi concert. Of ben ik wel wat in mijn loft spelen, dan geven we mooi zo halen heen. Nou, dit doen we met 30 man. Als er just wat voor energie er in de groep zie het en zit, ja, dat is ongekend. En dat is echt heel leuk om te ervaren en daar onderdeel van te wijzen. Ja, nou, en de vaststelling zelf in dorp zit wel weer een succes. En je hebt wel wat delzet mee zien. Zeker. Ja, kan ik me voorstellen. Dat is de trots. Trots op Friesland en op u. Ja. Daarom de morgen de fietstocht. Ja. Nog even, hoe let en hoe kun je mensen stiepen? Maar we gewoon heel jaar nog kijken of maar we ergens onder route staan gaan? Wat maar we doen? Nou, als ze mij door gaat al het heel naar kijken. Ja, de mensen kiezen erop in aan mannen. Ja, ze kiezen nog inschroven. Ze kiezen morgen ook in de dag inschroven. We hadden nou ook nog op de schaatsen voor Kika.nl. En dan even ziek naar het team Iersfritters. Dat is doneren via een QR-code. Dat vonden we hartstikke blij mee. Het gaat hartstikke mooi, maar het meer is nooit vol wat dat betreft. Dus dat is uw stipje, maar morgen aanwezig geweest in grote getallen. Dat zou fantastisch zijn. Het waar is mooi, dus ja, niks hard zien om morgen te wijzen. Net stenen maar erheen roepen we altijd, maar net stenen maar meidwaan dus. Ja, warm de winter is simmer uit en warm de winter in. Ja. Leuk dat je weer. Succes. Ja, dankjewel. Hartstikke mooi. Goed. Door vooral mij, of financieel, of stap zelf op een fiets. Het kan al jaar dus. En we hopen dat er in ieder geval een proteïeel bij elkaar komt. Ja, kanker is een vreselijke ziekte. Dat weten we. Zond Ernst Langhout van de week. Ik weer alles hoe natuurlijk. Want het had zien lippen kosten. Maar voor de jonge mensen, ja, sorry dat ik het zeg, maar is het vaak nog wel dubbel wrang dat jonge band dat krijgen. En we ben ik nog steeds een muziekprogramma. Waar je toch mijn optreden van een jong talent, Rosa Westerbaan.